Hi, ik ben Tom Lassing, Beursbox.nl, voormalig schiet- en wapeninstructeur bij de cavalerie als dienstplichtig wachtmeester. Ik ga het hebben over de situatie bij Sumy en Koersk. Daar is iets gebeurd wat de Russen niet verwacht hadden. Dan moet ik even gaan uitleggen. De Russen willen in het noorden van Oekraïne een bufferzone creëren op het land, op het grondgebied van Oekraïne. Daarom is bij Kharkiv door Rusland 2 maanden geleden een offensief ingezet. En dat offensief is gestrand bij Vovchansk. En het is niet gelukt wat die Russen daar wilden. Ondertussen heeft Rusland bij Sumy, in Rusland nog wel, maar bij Sumy, een leger klaargezet. Een aantal duizend man, naar schatting 8000 man, die bij Sumy een inval zouden kunnen gaan doen. Nou weten die Russen dat Oekraïne in Rusland weinig mag doen. Ze mogen alleen maar met Oekraïense wapens in Rusland opereren. Dus die Russen wisten, bij Sumy kunnen we dat rustig allemaal opstellen, want de kans dat Oekraïne ons daar gaat aanvallen is nihil. Mede omdat Oekraïne het niet kan hebben dat er nog een front bij komt, want dan moet Oekraïne soldaten over een nog breder front neerzetten. Dus die Russen waren er zeer zeker van dat ze veilig in Rusland alles konden opstellen voor een eventuele aanval. Nou, dat stond allemaal klaar en het leek te zijn dat die Russen daadwerkelijk een aanval zouden gaan inzetten binnenkort. Dat heeft Oekraïne niet afgewacht. En gisteren heeft Oekraïne de aanval ingezet op die Russische soldaten in Rusland. Dat hebben ze gedaan met het Oekraïense leger en met die Russische opstandelingen die al eerder zijn ingevallen in Rusland. De Russen zijn met de broek omlaag verrast. En er zijn al een aantal voertuigen zijn er vernietigd. Daar zijn video's van. Maar er zijn ook geruchten dat er al 35 voertuigen, en of dat dan gevechtsvoertuigen waren of vrachtwagens waren of tanks, dat weet ik niet. Maar tot 35 stuks zouden er door Oekraïne veroverd zijn. Nou, hoe is het gedaan? Er is een aanval over een breed front ingezet en vervolgens zijn er 2 armen doorgestoten naar voren. Waardoor er dus een eenheid van de Russen klem is komen te zitten. Nou is het niet duidelijk, want Rusland liegt over wat er gebeurt, want er gebeurt daar niks volgens hun. En Oekraïne zegt er niets over, want het Westen wil niet dat Oekraïne Rusland binnenvalt. Dus er is weinig informatie. Maar waar het naar lijkt is dat die Russen daar zijn verrast. En dat die Russische eenheid aan de voorkant, dat die zo verrast is dat ze of zich hebben overgegeven. Er zouden 35 tot 40 Russische soldaten gevangen zijn genomen. Of dat die Russen zijn gevlucht en met achterlating van hun voertuigen. Is het waar? Is het alleen een gerucht? Dat weet ik dus niet. Daar zullen we ook niet snel achter komen. Maar dat zijn dan die snippets van gegevens die ik toch naar voren heb kunnen krijgen vanuit verschillende bronnen. De Russische bloggers die zijn er wel open over van er is daar iets aan het gebeuren. De Russische overheid zegt er is helemaal niks aan de hand. En de Oekraïense overheid zegt gewoon eigenlijk niets. Er wordt daar gevochten en verder helaas geen informatie. Hoe lang gaat dit duren? Ik denk zelf, maar dat is ook maar een inschatting, dat dit hooguit een paar dagen tot een paar weken gaat duren. Het is niet de bedoeling van Oekraïne om nu op te stoten naar Moskou. Het is ook niet een beleid van Oekraïne om een bufferzone in Rusland te creëren. Het zou een goede zaak zijn, maar daar zijn de Oekraïense soldaten, of het Oekraïense leger niet sterk genoeg voor. Dus wat is dan de bedoeling? Ik denk dat de bedoeling is de Russen daar zodanig te verrassen en te raken dat die aanval gewoon voorlopig niet meer komt. En dat duidelijk is dat die Russen dat niet willen. Maar er is nog iets. Want als we naar het front kijken, is dit een front helemaal links aan het 1000 kilometer lange front. Dat is een positief geval, een zaak voor Oekraïne, omdat die soldaten die Rusland daar nu heen moet brengen om deze aanval hoofd te bieden, die moeten elders vandaan komen. En die komen dus onder andere vanuit het oosten of vanuit het zuiden. En dat is weer een positief verhaal voor Oekraïne, want hoe minder soldaten Rusland heeft in het zuiden en het oosten, hoe minder krachtig ze daar kunnen blijven aanvallen. Daarbij is het zo dat ook Oekraïne binnenkort
nog mogelijk wel een aanval ergens gaat uitvoeren. Nou, hoe meer soldaten van Rusland dan in het noorden zitten, hoe beter dat is, omdat een aanval daar militair gezien niet zo interessant is. Er zijn geen militaire doelen bij Sumy die direct van groot belang zijn voor zowel Oekraïne als Rusland. Dus dit was meer voor die bufferzone die Poetin wilde hebben, dat allemaal niet wilde lukken. Nou, daar lagen die soldaten nog steeds. En ja, Rusland wilde dus wel die aanval gaan doen, leek het. Maar voor Oekraïne is het alleen maar een preventieve aanval om de aanval van de Russen eigenlijk uit hun hoofd te halen. Wat gaat er dan de aankomende weken gebeuren? Nou, schermutselingen tot Oekraïne zich terugtrekt. En dat is dan geen nederlaag, maar het is meer het stabiliseren van dat front en het neutraliseren van de Russen, dat ze daar geen nieuwe aanval gaan doen. En daarna dan? Ja, daarna heb je dus kans dat Oekraïne ergens een aanval gaat uitvoeren. Dat zit er nog steeds in. De Russen blijven aanvallen in het oosten, dat blijft maar doorgaan. En daar zal Oekraïne nog steeds grondgebied blijven verliezen, want Oekraïne wil het leger wat ze hebben intact houden. Maar ik verwacht wel dat ze ergens nog in dit jaar een aanval gaan uitvoeren. Het zou niet erg zijn als ze het niet doen. Als ze dat namelijk niet doen, dan doen ze het volgend jaar. Want het Oekraïense leger wordt sterker, het Russische leger wordt zwakker. Maar het Oekraïense leger is dan wel enorm afhankelijk van blijvende toeleveringen vanuit het westen. Als dat stokt, dan heeft Oekraïne echt een probleem. Maar zoals het nu gaat, lijkt er steeds meer materieel te blijven komen. Ja, en dan kan Oekraïne iets gaan doen. En of dat dan nog in dit jaar is, of dat het 2025 is, dat zullen we moeten zien. Die aanval in het noorden heeft in ieder geval de Russen gigantisch verrast. En ja, we zullen zien hoe dat dan gaat lopen. Maar denk nou niet dat dit een offensief is waarmee Oekraïne de Russen zodanig wil raken dat de oorlog daar gestopt wordt. Dat gaat gewoon niet gebeuren. Er zijn daar geen militaire doelen die dat mogelijk zullen maken. De oorlog stopt op het moment dat Oekraïne eventueel de Krim weet te veroveren. Dan lijkt het me dat de Russen het zullen gaan opgeven. De oorlog stopt ook als de Russen het opgeven, omdat het ze gewoon niet meer waard is om door te zetten. En op een gegeven moment moet je toch de berekening maken van, hey, wat wil ik met mijn land? Is het me waard om dit door te zetten? En hoewel dat heel lang kan duren, ja, zal het misschien toch gebeuren. Een situatie zoals een Tweede Wereldoorlog, waarbij een Duitsland verslagen werd tot echt de allerlaatste plekjes veroverd waren, dat is hoogst zelden. Meestal stopt een oorlog gewoon omdat één van de twee partijen zegt, ja, dit heeft geen enkele zin meer, laten we het nu maar ophouden, want dan hebben we in ieder geval nog iets. En proberen om er nog een deal uit te slepen. Nou, dus verwacht nou niet dat deze oorlog gestopt gaat worden met de totale vernietiging van een van de partijen. Als dat zou gebeuren, dan zou dat alleen maar kunnen als Oekraïne volledig vernietigd wordt. Nou, ook dat zie ik gewoon niet snel gebeuren, want het Westen wil niet dat Oekraïne verliest. Andersom, ja, Rusland kan niet verslagen worden, omdat je Rusland niet wil veroveren. Dus Rusland zelf zal moeten zeggen, ik stop hiermee, wij stoppen hiermee, want ja, er is gewoon geen meerwaarde meer te halen. Wanneer dat gebeurt, ja, wie zal het zeggen? Maar ik denk dat Oekraïne nog veel meer bloedneuzen moet slaan bij Rusland om dat voor elkaar te krijgen. Maar deze aanval bij Sumy, bij Koersk, is dus wel een bloedneus die ook weer telt. En een aanfluiting voor het Russische leger. En Poetin zal er zeker niet blij mee zijn. Daar wil ik het voor nu bij laten. Vond je de video interessant? Geef een duim. Heb je nog geen abonnement op dit kanaal? Abonneer je dan. Druk dan ook op het belletje. Krijg je notificaties als ik een volgende video heb gemaakt. Ga ook naar www.beursbox.nl. Schrijf daarin op de gratis nieuwsbrief. Dank voor het kijken. Houdoe!